Er ligt een vrouw op de trein. Er ligt een vrouw op de trein. Technisch gezien ligt ze niet op de trein, want dan zou ze op het dak liggen, maar erin. Niet voorovergebogen en niet in het gangpad, ze ligt op zetels, een vierzit. Niet op 4 zetels, op 2. Ze ligt met haar hoofd op de armsteun en haar benen opgevouwen tegen het raam omdat ze groot is. Ik kan niet precies zeggen hoe groot. Ze ziet er een beetje verfrommeld uit. Ik zou haar willen zeggen dat ik het andersom zou doen, want dat een raam voor een mensenhoofd comfortabeler lijkt dan een armsteun, maar ik doe het niet. Tegenover haar zit een man. Hij zoent haar op de lippen, dus ik neem aan dat het haar vriend is, of haar echtgenoot. Ik hoop het, want technisch gezien zou het niet mogen dat een man een vrouw liefdevol op de lippen zoent zonder dat hij een liefdevolle relatie met haar heeft. Hij draagt een hemd waarvan de bovenste knopen openstaan en de onderste met alle moeite de stof over zijn buik bij elkaar houden. Ik ben bang dat hij over de vrouw valt als de trein remt. Ik zeg het niet. Op de grond kleeft het stickertje van een appel. Hij komt uit het buitenland, zoals ideeën dat ook zo vaak doen, op de ruggen van mensen die oorlogen als visitekaartjes uitdelen. Het spijt me, zeg ik. Een jongen vraagt waarom en ik weet het zelf niet. Zijn moeder zit 2 banken verder. Het is stil in de trein. De jongen tekent cirkels op een gerecycleerd papier. Ik denk aan hoe ik mezelf soms ook wil recycleren. Mijn onderdelen samengeperst tot tweedehandsformaat en ik dan kon bepalen in welke vorm dat was. Het kind staart naar buiten. Het ziet dingen die volwassenen verbeelding noemen. Kijk, mama. Zijn moeder zegt dat dat niet mag, wijzen, dat dat onbeleefd is en dat hij moet stoppen met wiebelen. Ik vraag me af waarom. Ik begin ook met mijn benen te wiebelen. Ik hoop dat ik zo hard wiebel dat de lucht ervan gaat trillen en de jongen omkijkt. Ik stel me voor dat iedereen het doet, een hele trein vol wiebelende mensen. Maar ik zeg het niet. Een vriendin zei dat de stem die de aankomsten afroept een programma is. Niemand weet dat ze ooit een lichaam had. Voor mij was ze een verrekijker en een doos bekaasde boterhammen, hoe om haar heen sudokus lagen en felgevlekte kranten, aan de muur een prikkaart waar ze haar dromen op spijkerde. De lichten van transport in de verte en zij in een microfoon. De trein naar Leuven komt zo dadelijk aan op spoor 3. Hoe ze zich soms vergiste en verslikte in haar koffie. Er waait een papieren zak over het pad. Nu pas merk ik dat het raam open staat. De conducteur waait ook naar binnen. Ik ben altijd zo blij als ik mijn ticket kan laten zien. Alsof ik daarmee bewijs dat ik het goed doe. Alsof ik überhaupt iets moet bewijzen. Er glijden bomen voorbij, hazelaars. Dat zijn bomen die bloeien als ze nog geen bladeren hebben. De mannelijke bloemen schuilen in katjes en zijn al in de zomer aanwezig in de oksels van bladeren. De vrouwelijke bloemen zitten met 3 tot 4 stuks in een knopje bij elkaar. Als ik een boom was, dan was ik een wintereik. De geautomatiseerde stem zegt dat er een man voor de trein ligt, in meeneemverpakking. De mensen stoppen met wiebelen, ze vinden dat dat niet hoort. Het is nog stiller in de trein. Ik ben bang dat het zo stil wordt dat niemand straks nog weet wat praten is. Ik vraag me af of we dat nu wel weten en of de man het wist. De mensen denken aan zijn vrouw. Ik aan de man, hoe het leven voor hem op kaas met gaatjes leek en hij eigenlijk voor, onder en naast de trein ligt. Wij hebben maar 5